Mooi voort, mijn Ben, Annette. Ik ben Joet in het Kweldercentrum in Halm. Goeiedag. Hallo. Wat brengt u hier? Ja, de toevalligheid. We hadden iets geweest gaan drinken in de smalle kant. En we hadden daar een hele vriendelijke uitbater die ons de tip gaf van eens hier langs te komen om te komen wandelen. En u bent nu terechtgekomen in het Kweldercentrum. Wat bracht u hier? Op zoek naar een parking en dan zagen we dit gebouw hier en zijn we binnengestapt. En het is hier wel interessant. Wat vindt u mooi aan dit gebied? De natuur, de openheid en de indrukwekkende dijk. Bij ons is de kust volledig vlak. Als u langs de kust rijdt met de wagen of wandelt of fietst, ziet u de zee hier niet. De dijk belemmert dat. Hè. En wat vindt u mooier? Gewetensvraag. Ja, de openheid. Ja, de verre gezegd, bij ons staan er allemaal appartementen en hier is de natuur. Hè. Komt u hier graag? Well, het is de eerste keer dat we deze streek aandoen. En het bevalt ons wel. Enkel een beetje tegenslag met de wind vandaag. Maar we hopen op beter.